is flying high. You know how I feel. Sun in the sky. You know how I feel. Breeze drifting on by. You know how I feel. It's a new dawn. Dinsdagmorgen vond in de Schouwburg voor de tweede keer Into Music plaats. Het festival is in samenwerking van Harmonie Uterpe en MMSK Petrus-Bande. And I'm feeling good. Nou, we vinden het heel leuk om kinderen enthousiast te maken voor muziek. Dus hebben wij een voorstelling georganiseerd hier in de Schouwburg. Om de kinderen te laten ervaren wat muziek met je doet. Wat het gevoel voor je op kan wekken. En wat muziek gewoon voor iemand betekent. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Tijdens de twee voorstellingen was de zaal gevuld met leerlingen van groep 4 tot en met 7 van alle basisscholen in Venray. Ja, het is inderdaad dat alle Venrayse scholen meedoen. In totaal zijn er meer dan 750 kinderen die hier in de Schouwburg genieten van de voorstelling van natuurlijk Orkest Royaal. We hebben de kinderen, de basisscholen, aangeschreven met de vraag of dat ze zin hadden om te kijken. En ja, alle basisscholen hebben positief gereageerd. De muzikale omlijsting werd verzorgd door Orkest Royaal. Deze muzikanten hebben vele jaren ervaring met het maken van muziek. Nou, ik ben begonnen op 10-jarige leeftijd. Onder dingen van Jan Verstegen, die gaf toen muziekles. En op 11-jarige leeftijd ben ik bij het orkest gekomen. Dus ik ben nu 55 jaar lid van de Harmonie in Oostrum. En dit is mijn lust in mijn leven, dus elke maand heb ik repetitie. En het seniororkest zit ik nu 3 jaar bij. En dat kan meestal pas als je dus inderdaad wat meer vrije tijd krijgt, want de dinsdagmiddag is de repetitiemiddag. Dus ja, de meeste mensen, normale mensen moeten dan werken, de oudere mensen kunnen dan inderdaad naar de repetitie gaan. En het is mijn lust in mijn leven, ik vind het hartstikke fijn, hartstikke fijn. Zou je uit kunnen leggen hoe belangrijk dat muziek maken is? Ja, muziek maken, je moet natuurlijk een beetje talent hebben, maar als je een beetje talent hebt en je bent met een groep, met een harmonie bijvoorbeeld van 40, 50, 60 personen, van klein naar groot. Ik bedoel, bij ons bij de harmonie zitten dus kinderen van 12 jaar tot 70 jaar. Ja, het is heel sociaal, dus sociaal leven vaart er wel bij, vind ik tenminste wel. Na deze voorstelling hoopt de organisatie dat de kinderen enthousiast geworden zijn en zich massaal zullen gaan aanmelden. Na afloop van de voorstelling kunnen ze zich opgeven voor een 3-tal workshops. Dan gaan ze verder met het leuk muziek maken, met instrumentjes, zingen, lekker bewegen op muziek. En dan proberen we ze daarmee nog enthousiaster te maken. En dan kunnen ze zich vervolgens opgeven voor een 4-tal proeflessen op instrument. Voor meer informatie of aanmelding is Into Music per e-mail te bereiken.